Vooruit, een golf die danst, daar wil ik heen. Ik denk, dit is mijn kans. Dit is mijn kans. De wind haalt aan, ik recht mijn jas. Kijk om me heen en wou dat jij hier ook was. Dat jij hier ook was. Maar ik vaar met alle winden mee. En ik kijk niet waar ik vaar, waar ga ik heen? En dan ontdek ik tot mijn grote schrik dat ik zelf nog steeds aan het roer zit. Ga maar mee, varen over zee. Ga maar mee, gaan we met z'n twee. Mee, varen over zee. Ga maar mee, gaan we met z'n twee. Ik recht mijn roer, de wind neemt af. Kijk om me heen en zag dat ik stil en voor anker lag. Ik zit alleen op mijn kamer en ik kijk tv. Nieuws flitst voorbij en ik kijk wat mee. Kruip achter mijn scherm en ik kijk wat rond. Of er nog iets op de digitale muur komt. Clara zegt, wat lekker dit eten. En mijn nichtje plaatst, mijn broertje die laat scheten. Eigenlijk niks wat mij wat kan schelen. Want ik zit mij op mijn kamer te vervelen. Dan post ik lekker met mijn vrienden bij elkaar. Een selfie hier, een tweetje daar en hups, like hem maar. Nou? Helemaal niks. Hey! Een berichtje van een vrouw, hey schat, ik hou van jou. Je bent nooit alleen, ik vind je vet en je lijkt me helemaal wauw. Dan klik ik door om te kijken wie het is. Dan zie ik haar foto, herken haar meteen en het is nu mis.
Het is mijn moeder. Het is mijn moeder. Wat doet zij hier online? Hier wil ik juist lekker alleen kunnen zijn. Wou dat ik een goede hacker kon zijn, dan wist ik wat ik deed. Ik gooide haar offline. Kip of het ei, ik was er niet bij. Kwam als eerst het eitje, of was de kip erbij? Hij kwam laatst een haantje tegen en hij vroeg iets wat verlegen. Kom ik soms uit jou, of was het je vrouw? Kip of het ei, ik was er niet bij. Kwam als eerst het eitje, of was de kip erbij? Han kwam laatst een kipje tegen en hij vroeg iets wat verlegen. Hoort dit ei bij ons? Toen kreeg hij de pots. Kip of het ei, ik was er niet bij. Kwam als eerst het eitje, of was de kip erbij? Het eitje tegen en zij sprak toen zeer verheven. Denk jij toch eens na, ik ben niet je ma. Oh, you talking to me? 1, 2, 3, 4. Kip of het ei, ik was er niet bij. Kwam als eerst het eitje, of was de kip erbij? Ba-da-ba-da-ba